Hallo allemaal, welkom dat jullie kijken naar mijn Lego Movie verzameling. Poppetje 1. Leuk hè? Poppetje 2. Cool hè? Poppetje 2. 3. Velma Niet Machine. Poppetje 4. Cool hè? Poppetje 5. Abraham Lincoln. Poppetje 6. Cool hè? Ja, dat weet ik. En op de achterkant van het gezicht staat het gezicht van een rotagent. Poppetje 7. President Business. Op de achterkant van zijn hoofd is hij boos. Poppetje 8. De wilde. Weet ik, die is ook cool. Poppetje 9. Emmet. En op de achterkant van zijn gezicht moet hij heel erg hard lachen. Dit waren al mijn Lego Movie popjes. Kijk de volgende keer weer als ik er meer heb. Bye!